Maar ik wil het even ergens over hebben. Ik had eigenlijk iets anders voorbereid. Maar toen in één keer kwam ik de studio binnen. Toen hoorde ik dat er een nieuwe track is van Millennial Fox. Ja. Weliswaar de eerste, aller tijden. Ja. Dat klopt helemaal. Maar ik heb dus aan het einde van de uitzending heb ik al het Miguel Space Tip. En dat gaat, is altijd techno, deep house, dat soort zaken. En ik wist dat jij dat leuk vindt. Ja, klopt. Ja, en toen dacht ik van, nou ja, misschien kan jij dan eens wat vertellen wat jij dan allemaal leuk vindt. Laten we daar in ieder geval mee beginnen en dan gaan we daarna door naar jouw track. Wat zijn nou echt nummers die jij tof vindt? Heb je een voorbeeldje? Want ik ken je eigenlijk alleen maar inderdaad nu als Dire Straits fan. Ja, ja. Nou ja, deep house inderdaad, daar luister ik ook wel graag naar. En wat ik dan een hele toffe vind die me gelijk te binnen schiet is Imprint of Pleasure. Imprint? Imprint of Pleasure heet die, of van Tube and Burger. Ah, Tube and Burger. Ik zie ook van het van goed label met die kat altijd. Mm-hmm. Laat even een klein stukje naar luisteren, is deze, hè? Ja. Ja, misschien even doorspoelen hier. Why has man given such importance to pleasure? Even een kikkie erbij. Ah, ja. Lekker dit hoor. En het is ook zo'n nummer dat echt minutenlang duurt en best repetitief is. Ja. Maar ik dit nummer kan dat hebben. Ja, zeker. Maar Tube and Burger is sowieso altijd wel relaxed muziek, hè? Vind ik altijd wel heel tof. Maar nu, dat gaan we niet doen. We gaan nu even naar jou trekken. Je hebt je hebt net al behandeld natuurlijk een Saturday Market. Klopt, ja. Maar we gaan het gewoon nog een keer doen. Maakt niet uit. Alleen maar reclame. Daarom. Wat heb je gedaan? Ik heb een liedje gemaakt. Je hebt een liedje gemaakt? Een liedje gemaakt. En hoe lang ben je ermee bezig geweest? Een paar maanden. Een paar maanden, oké. Okay. Ja. En, niet fulltime overigens. Nee, maar hoe kwam je erop om eens een keertje zelf muziek te gaan maken? Dat was... Ik werd geraakt door een inspiration particle of zoiets. Ik was iets heel anders aan het doen. Ik was... volgens mij was ik gewoon aan het werk. Thuiswerken dan wel. Ja. En toen dacht ik... Ik had ineens heel erg de neiging om mijn muziek edit programma open te klikken. En ik had echt in mijn hoofd ineens... Ik moet een gitaarloopje zoeken. Oké. Okay. Gewoon dat. Oké, okay, dus, dat was een soort van geest die zei, Je moet nu een gitaarloopje zoeken. Dat was alles. Dus ik heb een gitaarloopje gezocht. En toen dacht ik, nou, oké. Okay, ja. Nu moet er nog een beat bij. En wacht, nu nog een leuk pianoloopje. En eigenlijk voordat ik het wist, had ik ineens een soort van per ongeluk een nummer in elkaar gedraaid. Maar ik hoor dat je het in Ableton maakt. Logic Pro. Oh, Logic Pro. Dat kan ook inderdaad. Ja, oké. Okay. Hoe kwam je eigenlijk bij wat je nu hebt gemaakt? Want het is Together Let een beetje op elkaar, zo heet hij. Ja, toen had ik dus dat deuntje met het gitaarloepje en het pianoloepje. En toen dacht ik, een beetje geïnspireerd op dat liedje van Tube and Burger. Ja. Daar moet een speech in. Een speech? Een speech. Ik dacht, een speech, zo'n beetje met zo'n vervormde stem, dat past nu echt precies op dit deuntje. En toen dacht ik terug aan de speech die Mark Rutte in maart op tv heeft gegeven over de hele coronatoestand. Aha. En in die speech heb ik ze flink zitten knippen. En die heb ik op mijn gitaarloopje geplakt. Maar kon je eigenlijk al edit in Logic? Ja, ik gebruik dat. Je noemde dat straks al even voor mijn zeer professionele reclames. Ja. En daar werk ik ook voor in Logic. Dus ik wist hoe het werkte. En okay. Ik had alleen een gitaarloopje nodig. Oké, laten we even een klein stukje nu luisteren. En dan heb ik straks Miguel Space Tip. Nou, je kan al raden welke Space Tip dat gaat worden. Want we hebben daar nu even geen tijd voor. Maar dit is wat je ervan hebt gemaakt. Een beetje te wachten op Grapperhaus. Nee, die zit er nog niet in. Nee. Misschien wordt dat versie 2. Zou leuk zijn. Even een dropje hier. Waarin het nodig is om iets te stemmen. Dit is Radio Veronica. Of onderlinge door Radio Oranje. En solidariteit. Dat is het principe. I have a dream. Nou, dat lijkt dat idee een beetje. Bakermat, ja. Alsof hij op de Dam staat in plaats van in dat saaie torentje. Ja. Ja, komt hij zo aan. Maar dan wel in de jaren 40. Ja, precies. En dat is belangrijk. Nou, wat lekker dit. Maar hoezo Millennial Fox? Fox, daar kan ik wel indenken, maar... Fox, ja, dat komt natuurlijk van mijn achternaam, Vos. Ja. En Millennial, dat is de generatie waar ik toe behoor. Ah, wat goed. Ja, dan had je wel kunnen raden. Nee, leuk. Ik ga hem. Kun je hem een keer naar mij doorsturen trouwens? Ik heb nog een heel mooi programma waar ik dat mooi in kan draaien. Ja hoor. Top. En like hem natuurlijk op Spotify en volg mij als artiest. En ik ga gelijk deel even doen. Ik zit namelijk op mijn eigen account ingelogd. Bam, volgen. Ha. Zo, weer yes. Een. Kijk eens. Weer een fan. Millennial Fox.
Together let een beetje op elkaar. Zo heet hij. Rick, goed. We gaan even door naar de volgende track. Ja, even een lekker iets harder muziekje. Als je ons volgt via Instagram, dan kon je gisteren geloof ik zien dat daar een audio waveform werd gedeeld. Met daarbij de tekst dat het een beetje een raar liedje was. Want hij was heel lang heel rustig. En dan tegen het einde zag je twee hele harde stukjes ineens. Er heel bam, plotseling. En daarbij stond de vraag van, goh, heb je een idee welk liedje dit is? Nou, dat is dus dit liedje. Lindemann. Oeh. Knebel. Knebel? Ich mag die Sonne, die Palmen und das Meer.